de kroon, dat is de kroon. Dat is de kroon, dat is de kroon. Zo gek, want ik ben een echte dronkenleer. Ja, goeiemiddag leef nu. Welkom weer bij de Kronkleerden. En in dit geval, gezuurd het hè, hier op onze bühne, onze pracht, onze trots natuurlijk, onze jeugdraad en de dansmariekes. Ik heb hier onze kerstverse prinses, Anne de Eerste nog bij staan. Die gaan we dadelijk weer fijn van de bühne aan zitten. Het is zoiets hè. Wie is er met die spanning? Heel ze er vol? Ja. Heb je het goed voorbereid? Nee. Nee, niet? De tekst niet in de papier? Jawel. Oh, dat is wel. Oh, gelukkig. Dan gaat het goed komen. Hey, voor het voorbij gaan, ga ik wel heel even. We hebben het gisteren niet gedaan, maar vandaag doen we het wel, want we zijn natuurlijk trots op onze jeugd. Dus we gaan ze even allemaal voorstellen. En ik hoop dat ik het allemaal goed doe. Ik heb nog stiekem een spiekbriefje, maar ja, hè, dat weten we nooit voor de zenuwmachine hebben weten. Ik zou zeggen, als je de naam hoort, doe een fijne stap naar voren. We beginnen in ieder geval met onze jeugdraad. En we beginnen met Pie. Heel goed. Dan hebben we Roland. Heel goed. Miel. Torsten. Remco. Dien. En Teun. Onze jeugdraad. En ik ga even aan de andere kant staan. Dames, kom een beetje deze kant op, dat iedereen het goed kunt zien. Ja, daar hebben we de dames. Mila. Jana. Marit. Nina. Romy. En Zoe. En uiteraard, kom eens even. Ja, ik snap dat ze het wil rekken de tijd, maar zo lang hebben we ook niet. Voordat we de dag gaan beginnen, vind ik wel, de deze het straks nog een keer. Maar ik vind nu nog eens, even die liefspreuk, dat we daar met kunnen beginnen. Goed? Auch ben ik niet van die, ik ben er immer bij. Bij de Kronkleerden vind ik niet leuk, voor mij moest carnaval niet meer stuk. Kronkleerden, Allah. Heel goed. Onze aftreden prins Nigel de Eerste. Het is bijna zoiets. Ik ga in ieder geval vragen, een buitenmars als afmars voor onze dansmariekes, die gaan klaarstaan. Anne, morgen fijn met, want die gaat lekker tussen u. Dus als je haar nog wilt feliciteren als ze nog niet geweest is, of je wilt gewoon met haar kallen, dat kent gewoon hè. De heren die gaan allemaal plaatsnemen achter de buurtjes. En we zitten even een lekker muziekschonger dat we dit in ieder geval allemaal kunnen doen. Ja, want ik zei het al. Je hoorde het net, we gaan de dansmariekes steeds al voor klaar. Ze gaan weer een fantastisch optreden doen, voor hier speciaal, op deze kindermiddag. En uiteraard, als er meisjes bij zijn en die denken, hey, dat vind ik te gek, dat zie ik,
Dat vind ik leuk. Meld nog aan en dan kunt je met ons meetrainen en dan kunt je ook binnenkort hier fijn op de bühne staan, lekker optreden. Ik zou zeggen, maak even plaats voor de Dans Mariekes. Zit je er allemaal klaar voor? Ja? Ik zou zeggen, zit er maar in, de Dans Mariekes. En ik hou dit heel kort, want we willen natuurlijk altijd gaan drinken naar zo'n fantastische dans. Dames, wat heb je het weer fantastisch goed gedaan. Geef ze nog een keer een applaus. De Dans Mariekes van de Kronkeleerte. En ik zou zeggen, ga snel met de punten maar eens af, zodat je gaat gaan drinken. Het schoonste stuk van je lijn, dat is de